Ja man, ik is bezig. Ik ga gewoon worst drop man. Wacht. Hoog aan. Ja. Ja, twice. Dus ik get out dan. Ik weet en ik wil het niet hebben. Dan gooi ik pad. Ik was op nat. Kom ik met bieten. Ga naar mijn gat. Ik ben ziek goed. Ik was in met mijn kind. Kleintjes hoor. Ik is zo zeker voor mijn zacht. Ik is ziek mag. Kom ik met testen. Kom ik aan. Ik luister niet pas. Kom ik aan. Ik ga naar mijn bietjes. Kom ik aan. Ik ga naar mijn kissers. Kom ik met kissers. Kom ik met missers. Kom ik aan. Ik ga naar mijn rissers. Kom ik met missers. Kom ik aan. Ik voel me niet pissen. Ga naar mijn pissen. Ga naar mijn ogen. Kom ik aan, kom ik met Zanna, kom ik met Owens, lopen we mannen. Waarom? Kom maar niet gamen, waarom? Waarom je geen was, kom maar niet gamen. Aan wat ik leef, aan wat ik weet en niet Owens gaan maken. Maken bij gamen, dat ik niet misleef. Aan wat ik weet en niet Owens mag gaan. Heb ik niet plek en niet Owens de stijlers. Kom ik aan en ik weet niet. Ja, het is, wie dat is? Al weet ik weet en ik tappers kom bij me. Best wil niet gamen. Kom ik aan aan, saan niet gamen. Kom maar niet gamen. Brein naar één, brein naar vino. Kom maar niet gamen. Pas de lok af. Sla naar mijn binnen, sla naar mijn ma. Aha, kom maar niet gamen en lach. Kom maar niet gamen. Al wat ik weet en niet zo was mijne. Zo is het mijne. Kom naar PE toe, broertje. Zeg me in de ghetto, kom ik aan. Ik ben je ghetto, shit toe. Kom maar niet shit toe, kom ik aan. Waarom? Kom maar niet ghetto, kom maar niet shit toe. Kom maar niet ghetto, kom maar niet boy, kom maar niet man. Kom maar niet doen wat dat. Doe maar wat klap, en dan je kapit. Kom maar niet eerst, kom maar niet ai. Ik naar je gezicht, dief, je is het dief. Kom ik met aan, ik laat hem mee shift, dief. Kom ik met sistie, kom ik met pastel, ik laat hem mee gistie. Kom ik met Owens het nestie. Kom ik met